Zeg maar dag, Francois! Wedstrijd tegen Birmingham City. Boni doet niet mee, dus eigenlijk is er gewoon niet heel veel aan, kunnen we wel zeggen. Ik hoop wel dat we winnen. En dat doen we ook. Mike van der Hoorn scoort. Oh, gaan we het nu opnemen tegen Leeds United. From the championship, it's Swansea City up against Leeds United. Goed gehoord is een Boni. En die kopt die bal door. Eketia, goed opgelet. Nu moet die bal voor. Probeert die bal naar voren te krijgen en dan wordt hij geblokt. En Gallagher, oh, blijft hem even toch aan de bal. De bal richting Boni, die lopt hem op en dan haalt hij uit. Steekpaas. Nu Leeds United die ook de ruimte vindt voor een steekpaas. En de keeper redt, prima. Nu komt die bal voor. Kiepertje zit ertussen. En dan nu de kapbeweging, er wordt geschoten. En de Grimes geeft nu mee richting Boni. Boni, aannemen. En dan haalt hij uit de korte hoek en dan blijft die bal hangen. Kan hij er nog steeds in? Dan gaat hij er niet in. Ketia nu er tussendoor geven. Lukt in eerste instantie niet. Tweede instantie. Nu moet die bal voorkomen. Boni! En dan is het 1-0. Wilfried Boni staat op de juiste plek. En dan ramt hij die bal in en staan we voor. Goeie aanval. Mooie voorzet. En dan ramt hij Mark binnen hoor. Nu komt die bal voor. Gered door de keeper. Dan wordt hij weggewerkt. Komt hij nu door. Moet die bal naar de tweede paal geven richting Boni. Maar die bal is te zacht en dan wordt hij nog bijna naar eigen doel gekopt ook. Boni aan de dribbel. Dan moet hij nu met links gaan doen. Maar het schot geblokt. Ruimte. Robert met de sliding. Deze rolt eruit. Ze blijven de bal. Leeds United wordt die bal voorgegeven. Dan is hij weg. Nu wordt die steekpaas gespeeld. En dan komt hij niet op het schot. En dan weggewerkt. En dan is het afgelopen. Oh, wat een hectische tweede helft. Boni is de matchwinner. Hij zorgt dat wij hier winnen met 1-0. Dankzij zijn doelpunt. Een hele belangrijke overwinning tegen Leeds United. Nog 3 wedstrijden te gaan. We nemen het nu op tegen Nottingham Forest. En we gaan die best lekker simuleren. Want ik heb geen zin om te spelen. En we winnen met 2-0. Dat is goed. Dan nu een wedstrijd waar we al lang naar uitkijken. Tegen Manchester City in de halve finale van de FA Cup. We zijn begonnen aan weer het prachtige wedstrijdje. We gaan zien hoe het gaat verlopen. Als jullie zijn we erdoor. Kunnen we het afmaken? Nee, we missen deze kans. Tony van den Beker, blijkbaar de man die daar nu speelt. Daar zit hij. En nu is het steekpaasje hier en dan is het ook al 2-0. David Silva scoort voor City. Is toch wel vrij taai. De kapbeweging. En nu door het midden meegeven. En Ketia legt nu over richting Boni. En dan is het gelijk. Het is Boni die het doet. En binnen een paar minuutjes staan ze. Streffen daar. Geen gelijk maken, wat ik net ook riep. Maar het is wel de aansluiting streffer. Het is de goat. Boni die scoort. De goede ingreep. En dan nu ligt de ruimte. En Ketia, zo hé. Wat heeft hij in ruimte? Ik dacht dat hij nog een man achterliep, maar dat is niet zo. En dan moeten we dit nu maken. Want Jan richting Boni. En dan is het 2-2. Het is Wilfried Boni die het doet. En het is ook alweer 2-2. Wat een slechte verdediging. Heeft City daar toch staan, zeg. Wat een ruimte. En dan kies je ervoor om die bal af te leggen en dan maakt Boni hem af. Referee blows the whistle. So it's the second half now of this thrilling as well. Goed overzicht in Boni nu. Boni nu steekbal geven. Het is goed gespeeld. En Ketia. Heeft die bal terug. Heeft die Boni. En Boni zet ons op 3-2 op voorsprong. Wat een goede aanval, zeg. Wat staan ze toch weer te kloten bij City achterin. En het is Boni die zijn hat-trick maakt tegen zijn oude club Manchester City. Wat een goat. Team map mannetje, dat is hij wel hoor. Boden redden. Geschoten, dan komt die bal bij Aguero. Die had uit en wat een redding zegt van onze keeper. En nu? Nu wordt de ruimte gevonden. Aguero schiet weer. Net goed geblokt, zeg. De sliding. En dan geeft hij een penalty terwijl het er op de bal was. Moet niet koekenbakken. Ja, nou ja. Ongelooflijk, hè? Die heeft het helemaal verkeerd gezien, hoor. Die koekenbakker. Nee, hoor. Die koekenbakker. Het heeft te maken met Aguero die achter de bal gaat staan. Aguero schiet hem de goede hoek in. Keeper gaat de verkeerde hoek in. Kleine dingetjes. En dat is gewoon zo. Ja. Je ziet het of je ziet het niet. En dus staat het hier gelijk. In de bal, die komt met de steekpaas. Sterling in de keeper redt. En dan voorkomen we nog een corner. En dan wordt het dus verlengen.
Doet die bal nog een keer voor en dan wordt hij goed weggewerkt. Tweede helft van de verlenging. Bij hem nu de bal voor, wordt gekopt. Door Milieke gaat hij gelukkig over. De tijd voorbij getikt. Goed, maar ramt die bal naar voren. Die bal opvangt en dan zijn 120 minuten voorbij en worden dus weer penalties. Penalties nu. Milik met de eerste penalty. En de keeper zit eraan, maar... nu. Oh, en die bal wordt wel heel hard geschoten. En die ramt hem vol naast. Wat is dit, joh? Wat is dit? Sané nu. En die schiet hem binnen. Grimes nu. Grimes wordt ook gered. Moeten die penalty nu pakken. Sterling, die schiet hem goed binnen. En dan is het 3-0 voor City. En hebben wij nog geen enkele penalty binnengeschoten. Brewster schiet hem binnen. Schiet hem over en dus is er nog hoop voor ons. Boni schiet hem overtuigend in hoor. Hij gaat op de paal, hij gaat op de paal. Kieran Gibbs. Mist hem en dus is het afgelopen. Eindigt hier Boni's avontuur in de FA Cup. Het is Manchester City, de oude club van Boni, die ons eruit knikkert. Boni maakt nog een hat-trick, maar het mocht niet zo zijn. Kees de Boer, mond dicht. Dan gaan we nu even lekker tegen Reading spelen in de competitie. Spelen 1-1 was onze 1-na laatste wedstrijd in de reguliere competitie. Kees de Boer, hou nou eens je mond, jongen. Hou nog even je smoel dicht. Je bent niets waard. Je bent niks waard. De laatste wedstrijd van het seizoen winnen we met 1-0. Boni heeft weer niet gespeeld, want die moet op en top fit zijn voor de playoffs. De volgende aflevering van Boni's avontuur is al volledig in het teken staan van die promotieplayoffs. Zoals jullie kunnen zien, neemt het dan in de eerste wedstrijd in de playoffs op tegen Nottingham Forest. Moeten we twee keer tegen hun, één keer uit en één keer thuis. En dan daarna hopelijk natuurlijk een finale om de promotie naar de Premier League te behalen. Maar dat zien we dus allemaal in de volgende aflevering van Boni's avontuur.